Goedemorgen, dit is het ochtendnieuws met Zeger Samantha om 6 uur. Afgelopen week heeft het vierde middelbaar lyceum Deurne kennis gemaakt met 3 Vlaamse bekende auteurs. Eén ervan, Guy de Delee, zit naast mij. Goedendag Guy. Het vierde jaar lyceum Deurne heeft al heel wat kennis met jou gemaakt. Dat zouden wij nu ook graag willen. Vertel wat meer over jezelf, wie je bent en wat je doet. Goedemorgen, ik ben Guy de Delee. Ik ben geboren op 23 juni 1952 en ik kom uit Antwerpen. Ik heb 3 zonen. Ik liep school in een volksschooltje. In het eerste jaar twijfelde ik wat ik wou worden, ofwel brandweerman of schrijver. In het tweede jaar was mijn keuze vrij vlug gemaakt. Ik zou het bij schrijver houden. Ik begon in het tweede leerjaar aan een boek dat nooit afgeraakte. Omdat ik later toch een inkomen moest hebben, besloot ik voor leraar Nederlands te studeren. Tijdens mijn legerdienst slaagde ik erin mijn eerste boek te voleindigen. Ik werd wel ontgoocheld, omdat alle uitgevers mijn boek weigerden en toen besloot ik maar te stoppen met schrijven. Maar een paar jaar later las ik kinderversjes voor mijn 3 zonen en toen begon het opnieuw te kriebelen. Ik schreef daarom zelf een bundeltje kinderversjes. Ik schreef 2 boeken in samenwerking met Mark de Bel, Alien en Frituur Paradiso. Mijn eerste jeugdboek is Rasputin. Ik werkte als scenarist ook mee aan een tal van bekende televisiereeksen zoals Samson en Wittekerke. Zo, nu weet u wat meer over mijn levensloop. Bedankt! Goedemiddag, het is 12 uur. Tijd voor het middagnieuws met Zeger Samantha. Deze morgen heeft u al kennis gemaakt met een van de 3 Vlaamse bekende auteurs die afgelopen week naar Lyceum Deurne is gekomen. We hebben al kennis gemaakt met Guy de Delee en nu willen we graag wat meer weten over Pat van Beers. Goedendag Pat van Beers. Goedemiddag allemaal. Ik ben Patrick van Beers, maar noem mij maar Pat. Ik en mijn liefdadige collega Jean-Claude hebben al veel werken geschreven en animaties vertaald, zoals Chicken Run, Pak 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 Pak. We hebben samen Duivelsoog, De Zevensluier en onze mooiste werk Jonkvrouw geschreven. Jean Rey heeft me als jong kind geïnspireerd. Zonder hem was ik nu geen schrijver. Ik ben heel trots op Aanraking in Moskou. Dat werd verfilmd door Christophe van Rompuy. En nu wat over mij. Ik was leerkracht, maar dat werd ik al snel beu en werd schrijver. Ik heb 2 dochters die na mijn eerste succes een paard wouden en ook kregen. Ik ben een echte Gentenaar. Ik ben daar geboren en ik heb daar ook gestudeerd. Bedankt om mij hier te ontvangen. Dag. Goedenavond, dit is Avondnieuws met Zeger Samantha. De afgelopen dag heeft u al met 2 bekende Vlaamse auteurs kennis gemaakt. Deze morgen met Guy de Delee, deze middag met Pat van Beers. Ik heb verteld dat er 3 auteurs waren. Inderdaad, u begrijpt het. Het is echt 1 auteur waarmee we geen kennis mee hebben gemaakt. Naast mij is Diane de Leeuw, die heel graag wat meer zou willen vertellen. Goedenavond, de zwoele kijkers. Ik ben Jan de Leeuw. Ik wou altijd al schrijver worden, maar ik heb besloten om een echt beroep te leren. En dat is dan psycholoog worden. Ik ga van lang slapen en lezen in mijn bed. Ik hou vooral van de schrijvers Ronald Dahl, Annie Schmid, Toon Telgen en vele anderen. Maar misschien ook wel Winnie de Pooh. Natte kleren, dieren in kooien en de afwas hou ik niet zo van. Veerland is het eerste boek waar ik een prijs mee heb gewonnen in de jeugdliteratuur. Mijn tweede roman, Nachtland, zit een stukje fantasie en realiteit in. Met dit boek won ik De Gouden Uil. De prijs voor jonge lezers. Ik schreef ook verhalen voor volwassenen en theatertekst voor jongeren. Zo, nu weten jullie wat meer over mij.